Welkom bij Scheldemondig. In dit programma hebben we het altijd over een passie voor. En deze keer hebben we het over een passie voor bescherming. Mensen die zichzelf kunnen beschermen. Bij mij in de studio zitten John Stil en Ronald Averzaat. heren, welkom vanavond. Dankjewel. Ja. Willen jullie je misschien even een beetje voorstellen wie jullie eigenlijk zijn? Ik bedoel, naam is leuk, maar wat is jullie achtergrond? Nou, mijn naam is John Steel, instructeur bij storeprotection.nl. Ja. Onze achtergrond, mijn achtergrond is dan vanaf kleins af in judo, en dan ga je boksen en dan taekwondo. En op een bepaald moment leerde ik dus de Krav Maga kende, 8 jaar terug. En ik heb mij daar volledig opgestort. En zodoende is dit heel verhaal begonnen. Mooi. Ja. Ronald, Ja, jij ook al jong begonnen? Ja, ik ben dan ook instructeur bij Store Protection. En ik ben eigenlijk ook begonnen met judo toen ik heel klein was. En daarna ben ik karate gaan doen. En daardoor ben ik ook eigenlijk in kickboksen terechtgekomen. En op een gegeven moment leerde ik John kennen. En ja, dan was hij zo gepassioneerd daarover bezig, over de Krav Maga. Ja, dat bij mij ook gewoon oversloeg. En sindsdien trainen we eigenlijk gewoon ook echt elke dag om het goed op de rit te krijgen. Mooi, dat is mooi. Daar gaan we het straks nog even over hebben. Maar we gaan het natuurlijk ook hebben over agressief gedrag. Hoe vervelend het ook is natuurlijk. We hebben een paar krantenkoppen meegebracht. En die krantenkoppen die liegen er eigenlijk meestal niet om. En dit is een willekeurige dag van de week dat ik dat uit de krant heb gehaald. Maar ja, jij zei net iets over Vlissingen en Middelburg van de week. Het is iedere week wel ergens het geval van een steekpartij of een mishandeling. Van de week was het in Middelburg en vorige week was het in Vlissingen. Dus het is heel dichtbij. Het is niet dat je denkt het is niet bij ons, maar het is ook gewoon hier heel erg actueel. John, wat doet dat nu eigenlijk met de mensen als je dit soort dingen in de krant moet lezen? Dit soort krantenkoppen. Ja, soms denk ik van, goh, nu pakken ze de telefoon en ze gaan gelijk bellen. Weet je? Maar meestal bellen ze pas achteraf. Er is iets gebeurd, er is iets gebeurd en dan bellen ze op van, goh, kun je morgen al? Nee, dat gaat morgen nog niet, weet je. En dan willen ze wel in één keer hetgene leren, dus de Krav Maga. Ja. Het is niet alleen Krav Maga, we hebben Krav Maga en Close Combat bij elkaar. We doen ook gewoon een maatwerk, dus naar het protocol van elk bedrijf. Ja. Maar ook gewoon gezinstrainingen. De grenzen zich aan het verleggen van winkelovervallen naar gezinsovervallen. Ja, dat zei jij tegen mij. In de winkel valt tegenwoordig haast niet veel meer te halen, omdat het allemaal zodanig beveiligd en beschermd is. En met pingedrag er ook niet heel veel meer aanwezig is. Het verlegt zich natuurlijk naar mensen gewoon thuis. En ik geloof niet eens dat het uitmaakt of iemand nou een oudere is, hè, dus dat het de ouderen zou treffen, maar dat het ook gewoon anderen kan treffen. Gezinnen van wat voor leeftijd dan ook, toch? Iedereen, ja. Het is echt ongelooflijk. En pas dan begint de ellende natuurlijk. Dan is het van... Is het effect van zoiets mee te maken? Ik ben in de gelukkige omstandigheid dat ik het niet heb meegemaakt. Maar zou het effect van dat soort omstandigheden kunnen zijn dat je zoiets overkomt, dat je eigenlijk ook gewoon veel angstiger bent, veel banger bent, misschien ook wel niet meer over straat durft? Nou, uiteindelijk hebben we natuurlijk ook een paar voorbeelden meegemaakt van mensen die dat ook daadwerkelijk meegemaakt hebben. En ja, net wat je zegt, die krijgen toch die angst, die durven minder gauw naar buiten te gaan. Ja. Die hebben zelfs de angst om naar de supermarkt te gaan. Ja. Hey, en als wij daar dan ook mee in gesprek gaan en we volgen die training ook met hun, dan zie je ook dat zelfvertrouwen in hun enorm groeien. Ja. En dat is ook eigenlijk waar we het ook voor doen, dat ze uiteindelijk weer gewoon op straat durven te gaan en niet bang hoeven te zijn dat ze een vervelende ex tegenkomen of een overvaller of wie dan ook, zeg maar. Hè. Wat dan ook. Ja. Maar eigenlijk, als ik dan jullie verhaal nu even interpreteer, jullie leren mensen dus gewoon, en mensen in de zin van een gezin, maar ook gewoon als medewerker van een bedrijf, leer je dus gewoon eigenlijk jezelf beschermen. Ja. Klopt dat, John? Zuiver jezelf beschermen. Ja. Dus als je zoiets overkomt, dat je min of meer weet wat je kunt doen.
maar dat je daar ook naar kan handelen. Wat is nou zo'n basishandeling, John? Nou, kijk, Krav Maga is eigenlijk een zelfbeheersing, of een zelfbescherming. Dus dat is afdouwen en weg. Dus eigenlijk zo snel mogelijk wegkomen? Ja, dus dat lukt altijd. Weet je, we leren dat aan. Op een paar uur hebben we dat helemaal in de mensen zitten. Want het zit eigenlijk al in ons. Alleen we moeten het eruit krijgen. En wij helpen alleen de mensen een handje van, komt eruit, dit moet je doen, dat moet je doen. En inzicht. Het gaat niet of je sterk bent, of je niks. Groot bent, klein bent, iedereen kan het. Iedereen kan het. En we hebben gewoon de makkelijkste dingen eruit gehaald. Ja. Om er snel te trainen en snel te handelen. Ja. Nu ben ik natuurlijk even proefkonijn geweest. Want ik wilde ook wel even weten hoe dat in zijn werk, hoe snel ik dat kon leren. En we hebben een klein kort videootje daarvan opgenomen, omdat we dat hier natuurlijk in de studio niet kunnen laten zien. Hebben we even een kort videootje opgenomen, dus daar gaan we heel even naar kijken. Wat wil je nou? Ga weg! Iemand nog zitten. Nou, nee man! Ja. Shit! Ja. Bel de politie! Wat wil je nou? Hé? Ga weg! Goed zo. Kun je mijn auto aanzien? Wel, nee man! Goed. Ik kom gewoon rustig. Wat wil je nou? Ik bel de politie! Ja! Ja, goed zo. Oh, kijk, dit was een goede, hè? Je zag ook in de video dat je eigenlijk met een paar basisdingen al heel snel uit de kant kon. Hè? Dat is wat mij inderdaad dus opgevallen is dat je met een paar weetjes en natuurlijk een paar oefeningen te leren die je een aantal keren achter elkaar herhaalt, dat je eigenlijk denkt van hé, dat is niet super ingewikkeld, ik moet het net weten. En het enige is dat ik op dat moment mijn hoofd er even bij moet houden om dat op die manier te kunnen doen. Ja, en het is ook wat John zei. Iedereen kan het. Je hoeft niet 2 meter en hartstikke sterk te zijn. Het zijn technieken. Ja. En als je de juiste technieken kan toepassen, ja, dan kan je in feite iedereen even van je afzetten en zorgen dat je weg kan komen. Want dat is eigenlijk de bedoeling. Je hoeft geen Rambo te spelen en iemand helemaal te overmeesteren. Je moet zorgen dat je zelf veilig weg kan komen. Hey, daar is het ook voor bedoeld. En dat viel mij wel op, dat het uiteindelijk erom gaat. Daar sta je misschien als mens te weinig bij stil. Dat je uiteindelijk gewoon veilig weg kan komen. Dat je uit die situatie kan komen en dat je daarvan weg kan. Op weg naar de politie om die te bellen of andere mensen. Maakt niet uit wat het is. Dat vond ik wel heel erg opvallend. Dat daar alle oefeningen op gebaseerd zijn. En wij zijn eigenlijk maar een uurtje bezig geweest om mij dat te leren. Dus ja, als ik het kan denk ik iedereen het. Dat weet je niet, maar ik weet het eigenlijk wel. En er zijn natuurlijk doelgroepen, als we natuurlijk voor beveiligers trainen of voor BOA's, ja, dan gaan we wel een stukje verder. Ja. Dan komt er ook een stukje close combat bij. En dan gaan we wel zover dat we iemand daadwerkelijk uitschakelen, zodat ze de politie bellen. Ja. Maar dat is echt maatwerk. Dat is voor ieder ding een ander verhaal. Maar jullie doen ook, jullie verzorgen ook gezinstrainingen. Dus je komt bij de mensen aan huis om die mensen natuurlijk te leren. Wat zou je moeten doen? Of wat zou er eventueel een keer kunnen gebeuren? En hoe zou je daarop kunnen reageren? Er belt iemand aan, 's avonds om 7:00 of 8:00. We gaan weer naar de winter. Het wordt hartstikke donker en snel donker. Ja, heel veel mensen willen de deur natuurlijk niet meer open doen. Omdat ze natuurlijk enigszins beangstigd zijn door wat er in de kranten staat natuurlijk. Dus. Ja, we beginnen ook altijd met een overval. En daar is iedereen ook echt enorm van onder de indruk. Want dan kom je met een bivakmuts binnen, met een pistool of een mes. En dan geef je een paar brullen en dan moet iedereen zijn telefoon inleveren. En zelfs ook al weet je dat het gebeurt, onze ervaring is dat iedereen dicht slaat. En na die overval gaan wij weg, dan komen we terug. En dan gaan we vragen stellen. En dan weten ze soms niet eens van dat ik bijvoorbeeld een stuk groter ben als John. Of John heeft best wel veel tatoeages en ik niet. Eigenlijk zijn de mensen... ik
krijgen een soort blackout. En als wij dan ook daarna die training hebben gegeven, dan merk je gewoon ook, en we doen het een keer nadien, dat ze wel op die dingen letten. Hey, en dat is echt het grote verschil, dat ze nadien wel zien of iemand tatoeages had of hoe groot. Bivakkoord, blauw haar, groen haar. En ik zei tegen zijn hand bijvoorbeeld, kom Ronald, we zijn weg. Ja. Ja, dat horen ze allemaal, ze horen helemaal niks. Ze zien, één ding zien ze, het mes of het pistool. Maar wat voor kleren we aan Dus hebben. uiteindelijk focussen we ons dus met z'n allen op het angstvoorwerp of het angstonderwerp. Waardoor we eigenlijk gewoon veel te veel afgeleid zijn van, van andere dingen, zeg maar. Maar We je zijn, vindt we zijn niet bewust bezig met zo'n overval. Maar je moet het Nee, wel een maar- keer mee hebben gemaakt om eens te kijken. Ja. Hey, ik heb natuurlijk al veel klanten hebben we. En als we daar de tweede keer terugkomen, dan doen ze wel eens een keer een herhaling. Ja. En dan doen we bijvoorbeeld ook weer een cursus en weer een overval. En dan zie je bijvoorbeeld bepaalde klanten die of dan iemand anders hebben aangebracht, die hebben gezien wat er allemaal gebeurde. Ja. En dan komen ze naar ons toe en zeggen ze, goh, ik Dus- heb het nou allemaal gezien. John, naast de gezinstraining, hè, dus bij de mensen thuis. Dus wat kan er dus thuis aan de voordeur natuurlijk gebeuren per ongeluk. Jullie trainen ook medewerkers van bedrijven. Alles, ja. Want je had het net over Ja. BOA's en Iedereen. politiemensen, Iedereen, ja. dat je daar natuurlijk wat op... supermarkt, in de supermarkt. Kijk, maar daar is het doel is dan totaal anders. Kijk, in je thuissituatie word je gewoon bedreigd in je eigen huis. Dus ja, dan sta je gewoon echt voor het blok. In de winkel is vaak natuurlijk, die winkel is niet van jou. Het is vaak het personeel wat bedreigd wordt. Dan leren we ze ook van, geef het geld gewoon mee, maar probeer gewoon zelf die veiligheid op te zoeken. En dan mocht het toch uit de hand lopen, dan leren we ze gewoon een aantal manieren om toch veilig weg te komen, de politie te kunnen bellen. En dan door dat stukje krijgen ze ook enorme zelfvertrouwen. Dat ze gewoon zien van ja, anders sla je gewoon helemaal dicht. Ja. En dat is gewoon funest. Wat mij opviel vorige week bij die training, ik bedoel, jullie opmerking van ja, een mes heeft in 90% van de gevallen maar één scherpe kant. Ja. We zijn natuurlijk met z'n allen in theorie gericht op dat mes, oei eng. En dat klopt ook. Maar dat ik met één manoeuvre, op één manier, dat toch op een redelijk gemakkelijke manier kan afpakken. Dat viel me echt wel heel erg op. Omdat je op dat moment misschien minder bang bent om... voor het angstvoorwerp wat daar dan gebruikt wordt, of het nou een knuppel of een mes is of wat dan ook. Het doet zeer als je hem natuurlijk ergens krijgt. Ja. Maar de manier waarop je hem aan kunt pakken is heel veilig en voelt ook voor mij als een veilige manier dat ik zeg van ik kan de situatie toch En toch min of meer beheersen. Laat ik zo. Ik bedoel, We onvoorziene. zijn vanaf kinds af aan bang gemaakt voor de mes. Ja. We leggen mes Ja. op tafel. Maar Ja. we zijn ook al bang gemaakt voor vuur. We zijn ook bang gemaakt voor in iemand zijn ogen prikken als je dat vroeger had gedaan. Ja. Nou, bij Krav Maga, er is geen enkele... Kijk, als je normaal kickboksen of taekwondo of karate, heb je regels. Je hebt regels Ja. van tot Ja. zover. En Ja. bij Krav Maga is geen regel. Alles mag, alles is toegestaan. Bijten, ogen, in mensen ogen prikken, alles mag. En dat zit ook in je. Maar we hebben het afgeleerd, want dan, als je vroeger iemand in zijn ogen Ja. prikt, dan zei je, wat ben jij aan het doen? Maar komt dat gedrag, als je je bedreigd voelt, hè, of je nu in een supermarkt staat of thuis, komt dat gedrag dan weer niet terug? Nee. Te weinig. Ja. Ja. Dus kijk, natuurlijk als je in de supermarkt staat, dan ga je niemand in zijn ogen prikken, weet je wel. Nee, niet Maar, zomaar nee, voor dat de... is ook niet. Maar het gaat erom, kijk, stel voor je een thuissituatie. Je pakt een thuissituatie en er staat onverwachts iemand in je woonkamer. Ja. Kijk, op zo'n moment is het, dan maakt het niet meer uit wat je doet. Maar Als je die persoon maar schrikt wegkrijgt. enorm Ja. aan. Hey, het is, Dat gaat hem je eigen veiligheid terug kunnen en krijgen. dat neem je wel, weet je wel, omdat het wel in ons zit. En we Ja. laten er wel uitkomen, maar het is niet zo van, ik heb ruzie met de buurman en ik prik hem in zijn ogen, weet je wel. Nee, dat heeft helemaal niks mee te maken. Het gaat over veiligheid creëren in een situatie die net jezelf. niet meer veilig is. Ja, kijk, en voor bedrijven is er natuurlijk ook wat te winnen. Want uiteindelijk, als je personeel wat zelfverzekerder is, iemand die een overval meemaakt, die kan lange trauma's hebben. Die kan echt lang in de ziektewet En zitten. dus inderdaad, ja, wat je zegt, in de ziektewet terechtkomen. Ja. En ik zal niet zeggen, als het door een training, dat je dan helemaal geen impact meer op je zou hebben. Maar ik ben in ieder geval wel van overtuigd dat de mensen een stukje zelfverzekerder in die situatie staan. En daar gaat het uiteindelijk om, hè.
Ja, dat klopt inderdaad. Jullie zijn dus, want als ik met jullie praat, hebben jullie er altijd een enorme passie voor om dit aan zoveel mogelijk mensen te leren, Ja. zodat men zich allemaal zelf kan beschermen. Ja. Kijk, we hebben een aantal voorbeelden ook meegemaakt met vrouwen die dan mishandeld zijn. Ja, uiteindelijk zijn die echt gewoon heel erg bang. Hey, en al neem je maar een klein beetje van die angst af, ja, dan is ons doel al geslaagd. Ja. En dat is hetzelfde voor die medewerker in het tankstation die al 10 keer overvallen is. Ja, die krijgt wel een mooi keuzetje aangeboden van een tv-scherm waar staat wat ze op moeten doen, maar is geen praktijkcursus. Dus daar hebben ze in feite helemaal niks aan. Het is gewoon een stukje theorie. Bij ons krijg je ook een stukje theorie, maar je leert daadwerkelijk wat je in zo'n situatie moet doen. En daar zijn we echt de enige bedrijf van die dat doet op dit moment. Ja, we Dat hebben is geen theorie, dus normaal gezien geen theorie, alleen praktijk. Ja, maar kijk, wat jullie in de training doen, is er toch een klein stukje theorieën meegeven over van, joh, hoe kun je dat het beste aanpakken. Want met de wetenschap erachter natuurlijk. Maar dat vond ik wel heel prettig. Ik moet geen Bruce Lee of Rambo-achtige kwaliteiten gaan creëren om dit te kunnen. Ik kan het heel eenvoudig als moeder, als medewerker, kan ik dat gewoon zelf. Ja. Zonder dat ik nu avond aan avond moet gaan trainen, zeg maar. Kijk, en we hebben ook een aantal verenigingen, bijvoorbeeld met de hockeyvereniging. Ja, die meiden die moeten s'avonds ook in het donker rond deze tijd weer naar huis. Nou, als je 2 dochters hebt, ja, dan weet je, dan zit je daar gewoon niet lekker mee. En als je dan de krantenkoppen erbij haalt en al het nieuws. Dus wat is het dan voor moeite om je dochter bij ons gewoon een paar uur les te laten nemen? En of je weet gewoon van. Misschien. Ja. Als het erop aankomt, dan kan ze zich in ieder geval redden. Een stuk beter als zonder training. Ja, nou in ieder geval ook het gevoel hebben dat je nog iets kan doen om dat je de situatie een klein beetje kunt beheersen. Ik ga niet zeggen dat je altijd alles kunt beheersen. En in ieder geval veilig weg kan komen. Dat uiteindelijk het doel is natuurlijk. Ja. En dat vond ik inderdaad wel een enorme eye-opener toen wij natuurlijk vorige week het stukje film gemaakt hebben. Dat je inderdaad dit eigenlijk gewoon iedereen ook gewoon kan. Ik bedoel, ik ben geen topsporter, ik ben geen topatleet. Dus ik ben ook maar gewoon iemand die achter een bureau zijn werk doet. Ja, ik ben niet... ik sport wel, maar niet om te zeggen, jongen, ik zit 5 avonden in de sportschool. Nee, maar dat kan je ook nergens leren. We willen wij geven. Er is geen sportschool die dat geeft. Nee, want dat gaat alleen om kracht en om cardio en andere dingen. Dat is een heel andere focus. Hele andere dingen. Ja. En ook al ga je op een of andere... Of op de Krav Maga. Stel je voor, ik heb jaren in Antwerpen in de Krav Maga Academie gezeten. Ja. En dan kan we zeggen, ja oké, wat doe je daar? Maar niet iedereen kan het. Snap je? Nee, niet iedereen wil het ook. Maar wat iedereen wel wil, denk ik, is zichzelf kunnen verdedigen, zichzelf kunnen beschermen, zichzelf veilig uit een niet veilige situatie proberen te halen. Ja. En daar is denk ik wat jullie inderdaad leren, is denk ik wel heel erg mooi om dat inderdaad ook te kunnen laten zien, zeg maar. Het mooie is ook wat John zegt natuurlijk. Ik heb zelf ook jarenlang aan kickboksen gedaan. Maar dan nog is het totaal anders iets als dat je in de cursus doet. Want dan leer je gewoon met een paar basishandelingen waar je anders jarenlang voor aan het trainen bent. Ja. En dan is het nog een kwestie van conditie. Wie de beste conditie hebt om het te overwinnen. Terwijl nu leer je het gewoon heel kort en je hebt iemand overmeesterd binnen 1 of 2 minuten. Zonder dat je daar een goede conditie voor moet hebben of heel erg sterk voor moet wezen. Ja. Het viel mij ook op dat je inderdaad ook gewoon die dingen doet om iemand zo ver mogelijk van je weg te krijgen en om hem weg te duwen. Of in ieder geval zoveel mogelijk je hand, de hoofd achterover te krijgen, waardoor je aanvaller veel minder kracht heeft, zeg maar, veel minder mogelijkheden heeft, omdat hij dan niet alles meer beheerst natuurlijk op zo'n moment. Ja, je moet natuurlijk niet altijd agressief... Kijk, nee. Een aanvaller, om die agressief te benaderen, hoeft niet. Ook al jij agressief benadert, hoef je hem niet agressief terug te pakken. Weet je kan hem gewoon op een heel simpele manier wegdouwen en zeggen, laat me rust en nou... Ook dat gaat weer natuurlijk om de veiligheid voor jezelf creëren natuurlijk, waardoor je iemand
ruimte tussen jou en je aanvaller wil hebben op dat moment. Om uiteindelijk natuurlijk op te kunnen krabbelen en Ja, hopelijk weg te kunnen komen. De overvaller ziet natuurlijk ook, of de pestkop of wie dan ook, die ziet ook van, in plaats van dat iemand in zijn schulp kruipt, staat hij zelf verzekerd en zegt, kom, kan er beter mee stoppen. En dan is het ook al gelijk een ander verhaal. Ja. Dat geeft voor iemand anders ook niet het gevoel, ik kan deze makkelijk overmeesteren. Ja. En Ja, dat, vooral in de zorg. In de zorg bijvoorbeeld. Ja. Ja, moet je heel anders omgaan met mensen. Als bijvoorbeeld in een supermarkt of in een andere Of winkel. een boa en Heel veel als een boa. Weet je wel, inderdaad. daar ga je anders mee om. In Ja. de zorg is echt, die mensen zijn meestal, of ze zijn oud en ze weten niet wat ze doen. Ja, om die dan zo. Maar zijn gek, misschien weet nog je wel krachtig en Maar agressiever Die door... leren we wel op een hele rustige manier toch Ja. mee te gaan. En ze luisteren precies. En ze kunnen niet anders als zitten stuur en ze in een luisteren. richting, in Je feite. stuurt ze gewoon zonder pijn te doen. Daarom elke agressor die op jou aanvalt, hoef je geen pijn te doen. Ja. Je kan hem gewoon op een rustige manier, maar je kan hem ook, even doen zoek dikwijls de close combat erbij. Ja. Dus dat is Krav Maga plus close combat. Close combat is om echt alles uit te schakelen, Ja. totdat hij met wat dan ook, pistool, mes of wat dan ook, Maar op de grond ligt en dat je gewoon rustig de politie kan bellen. Ja, ik ben overtuigd, ik bedoel, als ik het kan, dan... Maar nogmaals, dan zou bij jullie denk ik de telefoon roodgloeiend moeten staan van de hoeveelheid mensen die zich toch wel in deze maatschappij wat veiliger willen voelen. Maar er heerst nu natuurlijk een soort taboe op, vooral bij bedrijven. De managers die er uiteindelijk over beslissen, die zijn toch bang van, stel dat het personeel wel zo zelfvertrouwen is en die pakt iemand aan, dat ze denken dat daardoor letsel komt en dat ze allerlei soorten schadeclaims krijgen. Maar dat is natuurlijk absoluut niet het geval, want het is echt maatwerk en we leren ze juist om op een zachte manier toch iemand van zich af te houden. Ja. Het is anders dan dat je in het wilde weg gaat slaan. Er zit echt een strategie achter om de boel zo te krijgen. Hè? Ja, dat gebeurt wel als je bijvoorbeeld op een scherm les krijgt. Hè. Bijvoorbeeld, je krijgt een computerscherm voor je en je moet die les volgen. En ik heb al 10 keer naar Rambo gekeken, maar dat wil niet zeggen of ik dat kan. Ik kan misschien bepaalde dingen, maar dan moet ik het nog durven, niet op dat moment. Ja, Snap je? dat En klopt. daarom geven wij die les gewoon echt live. In de praktijk. Zo doen we het in de praktijk, alles. Niks in theorie, want theorie is leuk, maar je leert er niks mee. Nou ja, goed, en wat jij natuurlijk zegt, John, is natuurlijk wel dat een hele hoop van dit soort trainingen, of vaker dit soort trainingen, natuurlijk van achter een computer, CQ-beeldscherm vertoond worden. Waar het misschien de indruk geeft, het lijkt alsof we allemaal Bruce Lee moves moeten kunnen doen om iemand van me af te houden. Dat merk ik totaal niet. En dat heb ik dus uiteindelijk zelf ook ondervonden, natuurlijk met die korte training van jullie. Om dat niet op die manier te hoeven doen, zeg maar. Dat zit al in je. Ja. Dat moet het En je uitkomen. merkt ook hoe enthousiast de mensen ervan worden. Hè? Want het maakt niet uit wie je ook spreekt. Als je het uitlegt en doet, dan zeggen ze allemaal... ja, het is echt op zo'n korte tijd dat je zoveel kan leren. Ja. En we spreken regelmatig mensen die we gewoon eens 1 of 2 oefeningen voor hebben gedaan. En die zien we dan een hele tijd later en ze weten het nog precies. Ja. En dat is toch een teken dat het bij mensen blijft hangen. Want er wordt ook zo vaak wat tegen mij gezegd, maar ik wil... Later weet ik dat altijd niet meer, zeg maar. Maar dat vind ik dan bijzonder, dat dat soort dingen wel blijft hangen. Hè? Ja. Dus het speelt heel erg. Maar inderdaad, wat jij zegt, het speelt heel erg. We willen dit natuurlijk. We zitten natuurlijk in een maatschappij die toch wat agressiever is. Ja. Misschien wel meer dan we eigenlijk zouden willen. Goed, we gaan het hier niet over de cijfers hebben natuurlijk op dit moment. Maar het geeft absoluut een veilig gevoel om te weten dat je iets kunt doen. Dat ik niet het lijdzaam hoef te ondervinden, tenzij het natuurlijk veel erger is dat iemand met geweren en zo op mij gericht. Maar dat zijn... Nee, maar iedereen loopt s'avonds wel eens een keer door het donker. En er is altijd wel een groepje jongeren of wat dan ook die je tegemoet komt. En bijna iedereen heeft dan al zoiets van oei, als er nu maar niks gebeurt. En op dat moment, als je die zelfverzekerheid uitstraalt en je hebt die training gehad, dan loop je er gewoon voorbij. En dan zien hun ook van, dat is geen bang iemand, maar gewoon een zelfverzekerd iemand. Nou ja, ik ben niet super bang aangelegd, maar in het donker zijn er inderdaad ook wel dingen dat ik zeg, dan wil je ook niet op bepaalde plekken zijn, zeg maar.
Nee, wat mij betreft een heel helder verhaal, John en Ronald. Dank jullie wel. Ja, jullie ook bedankt. Ja. Ja, Ik hoop dat de kijkers dit ook heel interessant gevonden hebben. Dat hoop ik inderdaad. Je hoeft zeker geen Bruce Lee of Rambo te gaan worden om dit te kunnen doen. Maar je kunt jezelf wel een veiliger gevoel er hopelijk meegeven. Dus ik zou zeggen, dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Ja, en misschien op een training een keer bij ons. Ja.